Wij binnen hier Joert op praktiekskwallen de compagnie van OSG Zevenwolde op het Vingen. Dus een machtig mooie squallen, maar een grut verskaat om een thuistaal van leerlingen. Alleen nog op deze squallen worden er al 24 verschillende talen van het sprutsen, van het Fries tot het Farsi. En deze squal is wel heel bijzonder, want deze squallen die wil juist wat meer aandacht aan het Fries. En daarom had docent Jolanda Boersma het aanroepen hier Frieske les hier op squallen. En ze had ook jasseintje in het avontuur dat de proeftuin meertalig ziet. En dat is een project dat gaat over verschillende thuistaal en de bewustwording en de bezutting van die verschillende thuistaal voor de baan. Het project heet Taal van mijn het, waarin we filosofie en kunst maar ook combineren. Het wie een hele orenwerkwijze. Iets oorzaam wat de leerlingen wend binnen, want wij binnen nooit bezig met, in kringgesprekken bezig. Hun eigen taal mocht aanwezig wezen binnen de lessen. En dat hebben we oors eigenlijk net, want wij zijn maar Nederlands bezig, we zijn maar rekening bezig. En dit weer een hele oren manier van werken en rond te gaan voor hun eigen taal dan dat wij wend binnen. De compagnie is een van de fjouwerskwallen die aan dit project meedocht. En we hebben dit in geerwerking met die docenten dienen. En met Sarah Scholten, zij is theatermaakster via kunstwerk. Jolanda Verhoef van NHL Stenden en met mezelf van Utzedin. Ik hier de eer om de gastlessen te gaan op deze squallen. En nu ben ik echt onder de indruk van de klasse van Jolanda. We hebben filosofie en een artistieke vertaling ook op Keppel. Dus we hield dit maar ook in Peteerwest hoe de taal van het van de band. En dat ik hield dit een soort van kunstvorm of vastplakt. Bijgelijks het mooiste talenkunstwerk dat je hier achter u stiert, waarin alle verschillende woorden uit de verschillende thuistaal van de band werd een kunstwerk van maken hebben. We zijn aan het nadenken geweest. Stel je voor dat de taal van die het er net meer wezen mooi. Wat was dan mooi nemen? En toen moesten we visualiseren dat we een dusje hingen en dat we daar indien wat we mooi nemen wonen. En dat hebben we dienen. En de band had daarna echt heel geweldig dat ze hier meer om daarover te vertellen. En er was een famke, Fries famke, die zei: ik zoek de zin ik houd van die in mijn dwaske dwaanwollen. En ze zei dat zoek dwaanwollen omdat dat de laatste woorden weer die ik in mijn paken zei voordat de stoor. Ik een leerling die zei, daar dug ik in, wat mijn broer altijd in mij zei, wast ik worst, do kist het. Nou ja, en dat bezwaar het kippenvel. Er was zo'n soort begrip van elkaar en respect. En daar ben we een iepen naar elkaar. Daar wie ik echt heel erg van onder de indruk. En ze hebben er nog wat bij bedacht. Ze willen namelijk echt van al die verschillende thuistalen die hier in de klas sprutsen worden, dat ze zeg maar een mini-les Koerdisch of een mini-les Arabisch aan de oren bij jouwen. من الجميل أن تتكلم بلغتك الأم ومثل ما رأيتم نحن هنا كتبنا الأسامي باللغة العربية وجربنا. We hebben dus correct die naam schreeuwen. We leren hier allemaal soorten taal en dat is interessant. Gewoon leerst ik meer mensen kennen in hun taal. Mijn tip voor oorlogskwalen zou wezen om echt in te zetten op taalbewustwording, om daarmee te beginnen. En dan komt later die grammatica en stavering wel. We hebben ons alle keer een taal van het, dit we thema aan elkaar hebben, om de leerlingen intrinsiek te motiveren. Dan komt het heel goed, denk ik.